Segutat portae canter da fore, segutat in sorta canter da fore, auf in auf in la paiano, pacciatori chiamare confortan, bella chiamare confortan. Want hoe blijf je als heerser aan de macht? Hoe zorg je ervoor dat jouw positie gehandhaafd blijft? Misschien hebben mensen u dat ingesproken. Het doel heiligt de middelen is kwaad, is slecht, dat moet je niet hebben. Het doel heiligt de middelen op het moment dat het doel zo groot is dat er echt iets gebeuren moet. Dan heiligt het doel de middelen. En daarmee onderstreep ik eigenlijk dat het uiterst dom is om van huurlegers gebruik te maken om iets in de wereld voor elkaar te krijgen. Breng het onder mijn bestuur. Niet goed schiks, dan toch kwaad schiks. Maar wat een leider. En dat had die man het in zijn vingers om aan de macht te blijven.